Een dubbel gevoel had ze deze lockdown-tijd bij opticien Specsavers in het winkelhert van Dokkum. Aan de ene kant bieden ze dat ze in de hand kniepen maaien dat ze iepen binnen. Aan de andere kant jouwt het dus geen noffelig gevoel. En dat is al langer zo. We missen de collega-ondernemers, we missen de mensen in de straat. Het enige pluspunt is dus inderdaad als iemand een probleem heeft met zicht of gehoor, dat ze terecht kunnen. Ik denk dat dat het grote pluspunt is. De brillenzaken vallen dus onder de cruciale winkels en binnen in deze tijd gewoon iepen. Maar net alle klanten hadden dat voordadelijks terug. Zo vernemen ze ook in Dokkum. Ik denk dat een heleboel klanten inderdaad denken van ja, alles is dicht, dus het heeft geen zin op dit moment. Terwijl juist de zaken die wel open mogen zijn, ja, die hebben alle voorzorgsmaatregelen genomen die maar nodig zijn. Schermen, mondkapjes, ontsmettingsmiddelen. Dus het is ook werkelijk veilig voor de mensen om te komen. We werken alleen maar op afspraak, dus alles is erop gericht dat er een veilige omgeving voor de mensen is. En ze zijn dan dus ook welkom. Wisten jullie dat de brillenzaken wel iepen in? Ik heb gebeld. Ik denk, kijk. En dus kreeg ik het antwoord van, ja, u kunt wel een afspraak maken. Ik denk, nou, klaar. Maar ik wist het niet. Nee. Hoe kon dat? Ja, dat weet ik niet. Ja, je hoort wel de reclame van, maar er wordt eigenlijk niet bij gezegd dat de winkels open zijn. Zat het nou lieket, kennen een soort winkels als een gebroekmeidje van een aanhaalservice. Wat meer leven in de brouwerij op stritten, zoen je denken. Maar eigenaar Mouton maakt het alleen nog zien. Ik verwacht er niet heel veel van. Ik denk dat mensen vooral heel gericht, zoals natuurlijk ook het advies is, heel gericht iets komen ophalen wat ze bij een winkel hebben besteld hier lokaal. En dan weer naar huis zullen gaan. Het is natuurlijk wel het mooie dat inderdaad hiermee niet de grote online spelers bevoordeeld worden, maar dat eindelijk de lokale ondernemers ook weer een kans krijgen om met hun klanten in contact te komen. En dat is denk ik heel belangrijk. De opticien aan de Grutte Breedstritten loekt deze morgen aardig wat klanten. En die hadden, vast via dat gaat, de moed erin. Wij moeten toch met elkaar de problemen proberen op te lossen. En eendracht maakt macht, in dit geval dus ook zo. Je maakt de taak voor de verzorgers een stuk lichter. In de ziekenhuizen en de verzorgingshuizen en zo. Daar moeten wij met elkaar aan werken.